We binnen Joert in Terhenne en het waar is Suterig. Dat zeg jou. Welkom bij het Scootjesjournaal. Aan boord van de Gaasterland de comeback-skipper Berend Mink van de Heerle Mannen. En de winnende skipper van Joert, dat is Albert Visser van Drachten. En vanzelfs de altijd praatske Klaas Jansma. Het wie en die van het wachtje, want van de middags die er haast in wien. En de grote vraag wie, gaat het terug of net? Wij zijn hier op vakantie en nu pakken we gelijk even het scootjesielen mee. Ja. Scootjesielen, dat kwam er wel heel goed uit, hoor. Hè? Ja, voor een Zuid-Hollandse dame. Ja. We hebben altijd het scootje van Huizum gevolgd, van Lodewijk Meter. Dat vonden we altijd zo leuk. Die strijd om te proberen om geen laatste te worden, dat vonden we leuk. En nu is het weer een andere schipper, dus we kijken daar wel naar uit wat hij ervan bakt eigenlijk. Waar weet je hoor? Ik denk dat je nu aan me vraagt waar ik vandaan kom. En dat is uit Amsterdam. Waar wint Joert? Waar we nu zijn. Waar wint Joert? Wie er wint? Dat wordt Sneek natuurlijk. Dat lijkt me volstrekt helder. Sneek. Prachtige boot. Prachtige boot. Ja, prachtige boot ik. Nou, het waren in elk geval net Sneek, maar Drachten, Joert. Ja, Albert Visser, het verhaal wie het lange wachtje, want het wie al haast kwartier voor jou voordat je hem überhaupt beginnen kon. Hoe is dat dan om zo lang daar maar wat om te varen? Ja, ik heb geen keus. Dus dan ging het nog in de stadskot dan moet je wachten. Ja, dus, en toch mooi de concentratie vasthouden. Ja, maar dat lukt voor je. Daar heb ik geen probleem mee. Nee? Nee. En ja, voor je, Berend Mink, moet je het wachtje wat uit te horen? Nou, ik hetzelfde verhaal en toen weer het kwartier voor jou en ik zou juist er weer wel binnen. Ja. Ja. Om 12 voor jou. Ja. Maar het maakt het daar hier net de regen of zo? Nee. Voor daar het verschrikkelijk of net, Klaas? Nou, ik zeg je, nee, maar ik zeg heel die man op die kater. En ik denk, begin nou, want we hebben een lied zegertje en Aasten is dat voort. Op de korte, dat is dan het startschip. Ja, maar zo, het is een goede wedstrijdschilder en die was zo perfectionistisch, exact zo. En die ton, ik denk, man, ik ben dan wat roeger, shit, huppakee, wegwezen. We showen wedstrijd strand. Ja. Maar goed, op les kan het ook goed. Ja, en uiteindelijk, want dan is hij starten wel weer. Is er weer sprake van de wedstrijd, Albert? Nou, als je hebt lauwe winning krijgt drijf jou. Maar ja, dit zulke wedstrijden hebben we in het verleden niet altijd hand. Dus ja, wij hebben altijd round. Dus dan, maar ja, iedereen heeft lauwer een mooie winkel drijf jou. Ja. Dat heb ik. Het wie een wedstrijd, maar echt zielen, dat wie net echt heel goed mogelijk. Nee, maar je moest wel goed sturen. Want, Ja. Of kan ik net goed? dat kan ik niet goed, nee. Nou, elke lok heeft het al je schoon, hè? Ik maar een beetje wien. Heel beetje wien, heel beetje. Zeker niet misschien, hoe een beetje wien dat wie. Je leest die meesten en de vleugeltjes binnen Hulmdal naar beneden. Er staat geen zuchtje wien. Douwe Visser van Snits liet hem truwen. Die doet ons elke beweging deel om te starten. En dit is de voorzitter van de wedstrijdcommissie. Kobus de Vries. Hij zielt Olympia al en hij wil het vreselijk graag goed. Want Piet Paulus maar 100 keer aan de telefoon. Maar de witte vlaggen die waait erin. Dat betekent uitstel van een onbeperkt tijd. Nee, het lijkt het min. Heel min. Nou, dan ben je bij alle moderne middelen dwaande om eens te zien hoe het is. Zien hoe die draait. Ja, die wien draait. Probeer maar op Noord-Noordwest. Dan moet ook zo snel mogelijk. Ja, dat hebben we nou even lang. Ja. En zak het er weer om naar Zuidoosten. Hij zegt dan is er helemaal niks meer.
Nee, dan is er niks meer. Maar de tonnen wel verplaatsen, die gaat naar een huloren plakt. Hij gaat letterlijk weer om, ja. Dat is geen probleem, want de wind die draait en die draait en die draait. Hij wil nog 10 minuten wachten, dan belt die Piet weer om. Nee, Piet belt het met 10 minuten weer om. Dit is precies waar zet Piet op een waarkaart niks dat de wind nou helemaal fut valt. En dan hoest ik echt net meer een jelle te wachten. Nee, dan kerst het voor. Dus de oude losvlag komt er al op te hingen. Dat doet Kobus zelf. Niks. Er is nog niks. Piet, het helemaal geen wind. Ja, je wilde ze graag ziel litten, maar op dit moment is het geen ziel bewaard. En Jacques Kramer, de oude SKS-voorzitter, is ik somber. Dan het stadskip verplaatsen en toch de startton maar uitlezen. Ze zien alles in wat ze onnota zijn houden op dat stadskip, maar ze gaan dan al los. En dan is het 10 minuten scotter. Met 2 ballen. Hoe is het mogelijk? De startstand is net verloren. Nou, hier is de eerste start. Die zal letter vals wezen. Dus kunnen wij even zeggen dat de route gewoon weer van 2 ton in de richting van de pier. En dan weer om de hulle standloperleier weer in. Nou, die skippers in de hul nog eens zien aan. Die in deze start alle je vierste. En vierste betekent, ik denk dat er wel 8 uur de lijn weer in. En het heeft geen enkele zin om deze start vol te houden. Dan maar de tweede start. Ja, die weer wat rommelig. Want iedereen die maar wat. Ze weer wat verder voort. Er komt wat zijn aan. Hier eigenlijk Heugien Wol de mooiste start, want die komen het gauwste Deljaan. En onderin de lijn die 3 green skippen en die bezochten Dewey voor te komen. En dat blikte achterouw de beste positie te wezen. Nou, maar dan komen we bij het gekliemsje. Berend Mink shot dat on. Die weer wordt let. Die zo mooi bij die tonnen komen. Maar ja, die moest maar wachten op oren die ter alle lijn. En dan blikt uiteindelijk dat bij de hoogste tonnen Snits de eerste is. Snits die draait op tijd om voor te komen. En die kan voortkomen van Ljouwert. Van de Lemmer bedoel ik. En die kan eerst om die tonnen komen. Snits leidt voor. Maar wat gebeurt er achter eigenlijk al hier? Ja, daar komt Lemmer on en daar komt Bolzet on. Die zetten er voort al duim bij. En het Eerbegrauw, dat maakt overal achterlangs. Dat maakt achter Watsijn langs. Dat maakt achter Drachten langs. En Aas is ik nog achter de Jouwer en de hele mannen langs. Hij komt maar net verder en verder. En zal letter in de wedstrijd wel wat naar voren komen. Want het is hem dat wordt gelegen. Nou, het is een prachtige beeld op de Snitser. Maar bij al die skippen van de wien. Maar ja, het scoot alle hier in elkaar. Die snappen dat net. Ze komen hultie dichter bij elkaar. Net in je vat hudder als de oren. Maar de achtersten die komen hultie dichterbij. En dan is ineens Drachten eronder uitrekken. Hé, hoe is dat mogelijk? Die is onderlangs gegaan en die had ineens de guy te pakken. Nou, en hier eerder bij de tonnen. En ja, en dan show je hem hoe dit even komt. Want het wordt net een van die oren skippers verzeld. Maar ja, als Harm Brouwer zit te drukken met het pijlstokje dat het zwet, dan ging je justjes even hudder als dat een oor op dat moment kent. En ja, die show alweer naar elkaar verzeld. Nou, de rest die komt er achteraan en voorlopig is Drachten voort. En ze zullen hem echt in deze wedstrijd net wegzien. Want die Griebers die ten komt, ja, daar ga je zelfs heel wat mee te stellen. Als dat 4 dik daaromheen gaat en dan komen er aasjes weer oren tussen. Zeg maar eens even, Snits komt wel voort met de stek grauw maar weer tussenin. Want al die oren die is leger als Snits en die komen dan net goed om de tonnen. Nou, Douwe Visser die soort eens even weer om. Komt neven ik achteraan, dan kunnen we mooi 3 vissers voorop krijgen. Maar zo komt het net helemaal. Maar het gaat heel langzaam vanmiddag alweer. Heel langzaam. Heel traag. En die stokjes maar een beetje om het skip wat in een lijn te houden. Ja, en er is iemand die er helemaal geen last van had. En dat is Albert Visser. Hij komt in de twaddeloop naar de hoogste tonnen. Ik helemaal voor te lezen. Had geen enkel probleem. Had alleen maar achter hem zien dat Snits de hullezaak opkeerde. En hij had juist een hele rustige dijhand. Hier leidt de rest van het veld. En dat weer wel heel merkwaardig. Dat ze alle dezelfde kant uit gaan naar de geul en dan maar naar de tonneta. Net iemand bezocht om elkaar de beter te krijgen. En dan kom je mooi op de finish staan. Als Albert Visser hiette. En dan is het deer stil aan boord. Ja. En dan er even wat meer lawaai. Zelfs als de man de oerwinning vieren. En wat zij op dat moment net zo had, dat zo bij ja, daar komt de pijler ik nog gewoon deergelokkig met de oerwinning verzels. En dat had die man ik wel verzeren, want het is Albert Visser zijn eerste oerwinning in het officiële SKS-scootjesziel. Maar dit bij de oren leidt alle trollen heen, maar gelukkig had Joeke het al hier op een richtje gekregen en die had nu uitslag.
En die zullen we nou even erbij pakken. Ja, Drachten dus 0,9 punten. Tweede snit, Stredde Langwaard verrassend. Vierde Grauw, 5 Bolzert, 6 De Lemmer. Ik volle beter als de dagen hiervoor. Finish notabene. 7 de Zuidwesthoeken, 8 de Hele Mannen. 9 Ljouwert, dan de Jouwer, het Jenneveen, Jennewoord, Waardzijn. En voor de meesten uit Zuid-Holland, Huzum toch weer gewoon 14e. En dat brengt dus dit klassement. Ian Stjit Snits maar 6 punten. Dan Grauw 15,9. Tegelijk met de Jouwer ik 15,9. Balzet op een vierde plak maar Sontje. De vlak achter Drachten maar Sontje. Een 0,9 erachter. Daarachter de hele mannen Berend Mink maar Jochentje. Jennewaard 20. Zuidwesthoeken 23. En zo geven we naar onderen Jerveen de titelverdediger. Net zo heel goed zelfs op het 9e plak maar 24 punten. Dan Ljouwert, Langwaard, De Lemmer, Huzum en Waardzijn. En dat winnen de punten. En dan hebben we alles weer op een rietje. Ja, Albert Visser, de eerste oefening in de SKS. U te schroeven? Nou, ik besef het dan niet helemaal ook. Nee? Nee, maar dat is, dat is mooi. Ja, dat is mooi. Ja. Maar we gaan hier nog alleen een feestje vieren, ja. Dat denk ik wel. Dat moet wel even. Nou, je bent vlak over de finish. Ja. Toen kom je mee met het dak. Ja, ik ben dat jij er blij dat je finish bent. Hè? Want stuk waar, je kent best 100 meter voor de finish stil komen te lezen dat er weer een peron komen. Dus, ja, dat wie nog heel iets van. Ja. De spanning zit er nog heel iets wel in. Ja. Waar hebben we hem deze wedstrijd won? Nou, ik denk dat wij het meeste geluk aan hebben. Maar ja, dat zou er niet zijn. Ja, wij drouwen er mooi onderlangs. En geheime wapen, Harmen Brouwer, de pijler, goeie pijler. Ja, ik zeg het nou ik. Dat won. Daar is dus wat jonge man nou. Jeroen, leuk. Ja. En dus er zit nog wat een team van hele ambitieuze mannen die wat willen. Ze hebben wel fanatiek, ja. Verneemst dat ze dus nog een sfeer krijgt? Ja, de sfeer is ik prima, ja. Nou, prima, zei maar we zeggen je niet aan de woordleden zijn, het lijkt je wel oude meisje, maar dus aan boord gebeurt er volle meer. Ja, maar we stoten er ik oors van. Ja, ze maar toch best wel wat laconiek en de lakens praten. Ze hoorden mij wel scherp. Jeroen en ik, dat ik bij de gang aan het sturen en... Ja, ze horen me wel scherp. Ja, we zien hier nog even beelden. Misschien kan je zelf, ik zie op de monitor. Dus ze horen die scherp, de jonge man. Ja, ja. Want in zo'n wedstrijd is het ook wel heel apart, omdat het dan haast net waait. Maar het gaat dan om de details. Is het toch nog het werkje? Toch nog? Nou, waar zit hem dat dan in? Lichamelijk niet, maar nee. ik ben wel deel op je. Want kijk, je hebt nooit wonnen in zo'n wedstrijd. Je hebt ik nooit verleden, maar je hebt ik nooit wonnen. Nee. Dan moet je eerst het schot hebben. Ja. Berend Mink, even bij de les. Ja, ik geniet van de beeld. Ja, ik geniet van de beeld, ja. En bij Jim ging het eigenlijk helemaal mis, hè? Vooral bij de start. Ja. Wat wie er nog aan? Vertel eens even. Nou, ooit leed ik altijd op een lijn met skip. Ik denk, we doen een truc. Een truc? We wachten en dan doe ik weer een gat en dan wegwezen, slag omheen. Nou, ik leer. Maar er kwam nooit een gat. Dat win, nou, ik geloof wel 4 minuten te laat. Ik ben er nooit toe komen, zie ik nooit weer toe komen. Maar ja, dan was het inhalen. Een vrije slag maken. En prompt ziet we weer in de middenmoot. Ja, maar de truc mislukte dus in dit geval. De truc mislukte, ja. En, want ze weten niet wat in de waren met de tijd net Berend met zitten. Ja, maar dat wie denk ik wel een uitstel zijn. Maar wie te vlag. Een uitstel zijn. Ik denk het wel, ja. Ja. Nee, maar dan zit je in zo'n veld en dan zie ik op dat beeld, nou, het gaat echt, dan zit het achterom en nou, dit is natuurlijk hopeloos, of net? Normaal, laat me dit waar wel, hè, op een veenhoop ik vond dit, qua wien minder dan op een veenhoop. Hè, die is uit de eindklassering genomen. Maar en van de andere kant, ja, precies. Maar dat hindert verder ik niks, dat is, je hebt erbij. Maar van de andere kant, wij scharen weer naar de middenmoot. Nou, en bij de leegste tonnen wien we in al eerst. Voor de wien. Nou, we doen een rekje, in al eerst om de laatste tonnen en we hebben weer achtste. Ja, toen werd het wel leuk. Ja, maar dat kan natuurlijk niet. Nee, net logisch. Het kan net. Maar het gebeurt wel. Ja. Maar vind je dan dat zo'n wedstrijd eigenlijk dan net tellen moest van punten of zo wat? Nee, nee, want daar gaan wij net door. En dat binnen plaatselijke commissies. Ja, op een Jijdam, nou ja, wie het vaart draaien, schijnt het al oud. Ja. En we gaan naar Fleuren rond Cecile. Het vind ik net moeilijk, het is 2 keer heel wien. Maar toch. Ja, opvallend is ik wel klaar dat er dan ook hele orenscootjes naar voren komen. Die je normaal net altijd bovenin vinden, hè? Nee. Heeft het Dirk maar te maken? Nou, als je Drachten, wie vroeger het praat dat hij zwier wie dus een soort wien hem moest. Maar er is in Drachten een hele soort aan dat schip gebeurd. En die zwetten, die er aardig uithalen.
En nu zoals dat hij bij licht was, het prachtig dwanken. En dat met douwen had ik dan peken die. Dus het verhoorde ik weer duiken. Hè? Dus u spraat van snits, bijvoorbeeld snits, hè? Die moest dan aardig wat wien hebben, zijn we. Ja, hoe die nou vaart met lichte waar. Ja, opvallend trouwens. Ik heb draaien vissers bij de eerste vier familie dat het goed. Ja. Dus maar vertel het hem, wat heen van het winter al je die dat je er nou gewoon ik bij zit te kennen, want ik het voorseizoen weer natuurlijk ik goed. Ja, een natuur en een vak en een zeil. En meer hebben we niet dient. Meer hebben we niet dient? Nee. Dat doet aan wonderen, zoek ze. Dus ja, we hebben door een meisje erbij kregen, maar ja, die horen we niet goed. Maar er zit wel een beweging in. Van, dat is de commissie die wel vooruit. Ja, en daar wordt op investeerd. En het werd, vroeger werd wel een beetje Olympische gedachten met drachten. En skipperschap voorop. Nu moet er sport leveren worden. Hè? Dus er zit presteerd worden. Ja, dat wil je alle keer natuurlijk. Had ik zeker weer dat ik elk keertje naar dan hoor ik op. Ja. Dat is net een uitdaging. Dat is een uitdaging. En we hebben vrije mensen heel om te twitteren. Twitter trouwens ik. Nee, dat heb ik geen verstand van. Nee, Berend, ben je zo'n twitteraar? Nee, mijn zoon doet dat. Die zoon, oh ja, dat is altijd handig hè, om een zoon bij te hebben. Nou, dat Twitter stik was. Nou, hier we de oude 2 dagen hier ik een peer tweets. Ze nemen dat dan weer. Dan gaan we de Lemmer, want Rimmer Visser die twittert. Waar ligt het aan dat Lemmer in 1 wedstrijd zo erg terugzakt? En dat gaat dan over de Veenhoop. En de tweede die er kwam van René Frieso. Kan iemand Johannes Meter vertellen dat het de bedoeling is dat we zo min mogelijk punten hebben? En dat sloeg dan natuurlijk op dat hij 28 punten niet naar 2 wedstrijden hier. Lemmer die het doet trouwens wel aardig goed, Klaas, toch? Zet dan wel onlutsen en soes kennen. Nou, nee, maar het zwakte is vaak jouw sterkte. En als jouw sterkte is dat je strijdlustig bent. En dat is Johannes. Die probeert het wat. Giet dat mis, ja, dan giet het dik mis. Dan giet het dik echt mis, dan krijg je een protest. Maar die is weer, want wij gaan het dan mis? Wie zijn strijdlust bracht hem te roemen? In Jannewaard ging dat mis. Maar het had hij weer heel vaak dingen proberen. Hij voer echt wel, want zij ziet net wat doorzien. Johannes had echt wel proberen om eens even wat oors te varen. En soms pakt dat goed uit, soms min uit. Maar dan moet je wel in prijzen. Je kan er wel wat achterlezen te hobbelen, maar hij kwam daar toch wel goed uit. En dat die de naam per keer op bakboord er even goed gakkend erop uitkomen. Ja. Maar ja, en doet eigenlijk heel erg zegt de plak, dus dat wie al volle. Nou, waarschijnlijk al hij finishte, dus dat wie op zich al. Natuurlijk, op een lemmer, als het 2-3 keer min doet, dan best op een lemmer, de eerste komt net werk, want zei dat op een lemmer. Dus je krijgt heel gauw dit soort naar Remmer Visser eten. Dan weet ik waaruit wat van familie je komen. Nou, dan kunnen we het al even over. Ja, dan is het al heel beter verklaard. Nou, aan de andere kant is het zo, ze willen ik heel intensief volgen. Dus dat kerst er niks meer zeggen. Ja, je ziet hem nou zelfs al aan tafel zitten, Berend Mink. En jij daar wien we bij hem om eens te zien hoe hij werkt en wat hij al hier doet. Ja, maar hoi Albert. Zullen we even komen kennen en dan pakken we een die nog bläst eruit. Ik zit zelf op Heerenveen, maar ik ben wel een paar mooi was niet vast als zo'n oefening. Hè. Nou, hij wil hij maakt het net 2 keer vrije. Ja maar? Dan staat het wel op de niepers wezen. En dan ben ik van Heerenveen ik wend je, dus mooi dat ik zo'n fanatieke huid heb, dan wist zelf ik zo, hè. Die hem altijd zeer al dat er toen uitschijnen moest, vanwege het naaibedrijf natuurlijk. Dus dan paste het scootjesiel even net in het plaatsje. Hè? En maar het bedrijf maakt je heel veel, dus dat was belangrijk om dat van de nullijn helemaal op te starten. En ja, nou hebben we zo aan je draait. Toen kwam de vraag van Drachten, van Philips. En ja, toen zei hij, nou is het ook wel tijd om toch een keer ja te zeggen. Want we hier wel vaker nog wat gaan, maar gaan we net in. Het is een man die houdt net echt van hele grote maarten. En hij vindt waaltjes pikken en zo wat. Het wetter hier in Grauw en Veenhoop in de water, dat vindt hij prachtig. Op achteruit wil ik net zeggen. Het is een scootje die voor hen ik altijd wel in de middenmoot draait. De laatste jaren vaak wel wat minder. Daarvoor is het denk ik wel een hele mooie uitdaging om dat te zien, om dat scootje weer in de voorhand te krijgen. Als het dit hier lukt,
Ik weet het net. We hopen het. Ja. Nou, proberen, hè? De feest zal uit opkomen. En ja, de wind was aan en draai vakken. Nou, dan zie ik het maar uit. En wat ben je nou droog aan het uitzieken nu? Ja, hij weet nog wel wat er is, maar net om het spul te plak te krijgen. Hè? En het heeft nou zin weer, hè? Wat je mooi wel worden. Dat laatste, hè? Hoi! Nou ja, de trein skipper al, hè? Dus even door. Berend bij de eerste keer bij mij als adviseur. Dus Berend is natuurlijk voor u is net onbekend. Het is een zeer ervaren zieler natuurlijk. Hij is kampioen best, dus je hoeft niks meer te vertellen wat dat betreft. Steun ik, Germ, want ik heb met Jan in de nieuwe bouten testen. Rolf, had één in de gang. Hoe zou het? Steun nou wat meer, Germ. Eén wacht je Willem, hè? Dat werd op koers weer. Nok. Toen nou, Sieveren. Nee, dat mat nou juist net. Daar hebben we dat lintje voor. Zakje Willem. Wacht je dan maar even. Hij verlies je nou juist maar. Onthoud het nou goed. Nou, dat kwam er al heel mooi uit, Berend. Ik ben normaal niks lid vandaag. Nee, maar dit weer voor de show, hè? Oh. Dit weer voor de show. Nou, dat leuke haal ik niks van. Want het is best mooi aan het oefenen en het is best aardig vol. Ja, dat mag ik, hoor. Het wordt je net jong. En hoe gaat het dan in de wedstrijd? Want dan zullen we toch nog wat horen, Nou, of net? precies gelijk. Ja? Ja, iedereen is op zijn hiepest en daar trainen we op. Hè, we zijn een hobbyclub. Wij vinden het gewoon leuk. Nou, en ik helemaal om te winnen. Daar ging ik echt voor. En de mannen krijgen helemaal mooi. Ja, want als ik daar dan even zei, ja, er zit op alle details te letten en iedereen om te fietsen erin van, kom op. Ja. Ja. Maat. Dat maat, ja. Nou, Sardin Hart kreeg in de reportage van ja, het is led en hij moet met het spul doen wat er is. Hoe is het om zo led in het seizoen dan nog in te stappen? Kan je dan nog winnen als graag winnen was? Nou, we kunnen heel een dijprijs krijgen, maar we hebben dit hier geen kampioen. Maar voor mij is het ten eerste het hutziel net, ja, maar wel het schip, bemanning, combinatie van de zaal met vak. Het is even ziekje. En dan ga ik echt moeite mee gaan dit hier. Heel april weer begonnen. Het voorseizoen hebben we echt helemaal niks aan. Ik had het nooit zo beleefd. Ik was zelf een keer laatste. En mijn ziel had ik nog nooit beleefd. Er is laatste, ja. En die gezicht erbij, dat vond ik helemaal niet fijn. Nee, kan ik helemaal niet door. Maar van de andere kant, in die side die dat ik net zield had, nou, de concurrentie had net stilzitten. En dat vind ik mooi, zoals Joert ik. Verrassend uitslaan. Jouweren juist de eerste. Nou, Joert achteruit. Ja. Want wie is vanzelf skipper op het Grauwse scootje? Ik heb heel het gevoel, ik zie hem heel te verzinnen. Weet je wel, Berend Mink, Grauw, dat is gewoon niet een geheel. Dat zelf ik nog. Hoe gelukkig, ik ben net de enige. Nee, maar dat weer een skip, hè, een winnend skip. Ja. Nou, ze is op een skip, werd wat ongebeuren, want ze maar om voorin te zielen. Is dat een uitdaging dan niet? Ja, dat is een uitdaging, ja. Grauw, Janks, ja. Uw scootje. Dat hebben we van katoentijdperk en liedschipje van 16,5 meter. Dat had een racemachine van die 1,50 meter, maar daar hadden we dat maken. En ja, ik zie dat ik wel een beetje zitten, maar de hele mannen. Denk dat de hele mannen zo'n smelt schipje, dat erin zit, dat die Safir niet voorbrengen krijgt. Nou, ik denk wel dat het op een duur... Maar de Ring zei dan van de Zuidwest ook altijd, het is een middenmootje. Ja, dat is de Zuidwest. En dat is de hele mannen toch dat is hele mannen nou ik. Maar van de andere kant, snit zit ik net erg breed. Dan ben je mee. Maar wat is opbrengt, en dat wie Joert ik zei, ik denk de kantenmeters. We hobbelen heus wel wat mooi. De kantenmeters, het is net genoeg zo. Maar die formule doogt toch ik net bij hem eigenlijk? Ja, dat weet ik net. Want als die wordt juist, nou, geef wel die uit als jouwere. En die heeft 22 kantenmeter meer. Dus dat dan denk ik, net alles. Nee, ik denk de formule doogt worst. Ja. Nou, hij is een comeback maken, zei ik al. De comeback skipper. Waarom op je 53ste dan weer die, net als echt oud best vanzelf, maar waarom toch weer die uitdagingsziekje? Ja, ik vind zielen vind ik prachtig, maar dan wel het zielen. Nou, wij doen dat mooi met scherpe jachtjes in Pesnetswijk en andere wedstrijden, kampioenschappen. En mijn werk is ik nou wat theaterskipperie. Maar dan ben ik altijd aan het hutzielen. Ik wil altijd die inhalen. En nou, maar het scootjesielen, nou ja, die schepen, dat weet al betekent, daar zit zoveel in.
En dat jouwt je echt een kick. Dat is echt... Heeft het mist in de oude jaren, dat is net ziel? Nou, de omballingen net. Echt weer net, ja. Welke omballingen? De Nou, parieringen? Dat volk aan boord. Nou, nee. Vergadering. zijn je bij Omroep Ach ja, wat een Nee. Dat, nee, echt. Maar de SKS-vergadering en we dregen en dit dregen en originaliteit en al lieke moeilijk. En papieren. Veel ja, een opgave. Veel zou ik wel als een opgave, Albert? Nee, niet echt. Nee. Kijk maar binnen, het is een stuk mooi werk. Je hebt wel eens momenten, dan, vooral als het scootje weer na de winter kleren wakker met de but. Dan denk ik, goed jongen, wat doen we daar voor? Ja. Maar er hoeft maar per moment te wijzen niet hier. Dat, wij hebben een heel mooi lemmer ooitshield. Nou, dan ben je er weg. Dan ja, dit is prachtig. No? En hoe treft dan zo'n ploeg ontberend? Want ja, de schipper Jaap Zwerver is in hier voort. Waarom moest hij voort? Oneenigheid, maar de commissie-eigenaar. En dan had ik me gelukkig net in verdiepen, kan ik niks schelen. Maar ja, het moet wel een beetje klikken, hè. Ja, daar is ik natuurlijk het hier in het gebeurd. Hij gaat net alle voort omdat hij zelf voortwoord. Nou ja, het is ik wel sneu van Jacob, want ja, hij heeft totaal geen ervaring natuurlijk. Qua hutziel net en qua skipper net. En ja, dan ben je er net bij. En dat is heel logisch. Maar wie krijgt dan wel die tijd? Ik zal maar net dan was een hele bemanning weer opbouwen. Nou, de bestaande ploeg in het pad van bestaan. En nou ja, uit mijn grootste tijd heb ik nog wel wat connecties. Dus al met al hebben we een hartstikke mooi team. En daarmee, daarmee ben ik geen kampioen. Dit in je net. Hoe vallen in jou zelf om bij de top te komen? In ieder geval, ik heb van mezelf nog besloten draaien dit te doen. En nou, dat zei ik al, ik ben een oud man. Dat zei ik net, hè? Dat is 53, maar ik ben 52. Oh, verdorie, daar kan ik nog weer niet bij. Je gaat nog wel leeftijd, als je het nou leuk vindt, dan ga je er voor 12% voor. Ja. Maar en dan haast als je het net meer leuk vindt, dan kijk je. Dan haast weer rekken, maar als het nou net kampioen was, maar dan was vijfde keer. En dat is een goede prestatie. En dat geldt vooral betekent. Dan zeg je toch jongens, gefeliciteerd. Is dat genoeg? Je bent hartstikke goed dienen. Ja, zeker. Als je van jezelf weten. En verdrachten helemaal, want drachten is altijd, nou ja, ze doen wel mooi, maar het weer zo, ja, drachten is er ik. Ja, de laatste jaren. Nou, dat moet even zo wezen, toch? Ja. Nee, maar kijk wat Berend zei, dat is uw streven ik om met drachtenscootjes tegen mogelijk te komen. No? Ja. En dat misschien als het vijfde plakje wat heeft, wat word ik er heel niet. Maar als ze daar nou vregen van heel veel scootjes, stel Pieter had ook bij het Heerenveense vregen die. Wie is dan uit Heerenveen? Ja, ik wist kampioen worden met dracht. Eerst kampioen werden met dracht. Nou, dan kunnen we nog even wachten. Hey, we hebben toch? Oh, sorry, ja. Dat flutter ik samen eruit, hè. Hey, ik heb even een uitvlucht. Ik heb even een uitvlucht, want we beginnen even naar muziek luisteren. Ja, nou ja, maar dat begon te roeren, Berend. Discriminatie. Ja. Nou, hij zit al achter mijn kleren. Je ziet hem al, Ronnie Pietersma. En hij is weet ik wel, de Rocking Ronnie neemt. Hij doet maar in het Frieske Cash-project, de noemers van Johnny Cash, de legendarische zanger. En dan moet ik even op je briefje zeggen, ik heb al die titels net in de holle. Het Engelse noemer, dat heet The Ballad of a Teenage Queen. Dat is een hele keurige titel. En dan krijg je hem in het Fries. Die is vol mooier, Klaas. Ik even opletten. Want dan heet hij de ballade van een breezer sled. Normaal werken voor een slime. Dream maar, breezer sled, lekkerder ding dat vieder net. In het dorp heb ik hier praat, hoe dat lekkere ding verraadt. Eigen blauw en kapselblond, alle machtig mooie kon. Allermachtig mooie kon, alle jongens hier zo hond. Maar voor eens is hij een bron, die ziet in het buitenland. Dream maar, breezer sled, een lekkerder ding dat vieder net. Maar de breezer heeft verlet, dus ik keer de jongens net. Voor een breezer wiezen om, ik alweer het vrekke stom. Ik alweer het vrekste stom, op een zelfs voor die het schoon. Maar voor eens is hij een baron, die ziet in het buitenland. Dream maar, breezer sled, lekkerder ding dat vieder net. Toen kwam eens een filmagent, de wilde dingen. Hollywood, het wat je deed. Zij zei ja, ik ben erbij. Zij zei ja, ik
win erbij. Haar vriend zij bruikt die verstoon. Nou is alles straks bedoeld, maar hij ziet in buitenloon. Drema, brieze sled, lekkerder ding dat wie er net. Nou hier wie zij de bom, zo'n gild en in de rom. Maar de vriend die wie er net. Voor een lietse brieze sled, voor de lietse brieze sled. Waar hem wie het mooi bedoelt, zitten in een hoefilon, maar het pilsje op het stroom. Drema, brieze sled, lekkerder ding dat wie er net. Ja, lieve woe net zonder vreun, elke voelt zichzelf doet dreun, maar ze harkje naar haar head. Lietse brieze sled, lieve lietse brieze sled. Zit nog naast haar vreun in zon, maar een briezer in de hond, gelukkig in het buitenloon. Letter kriegen zie je zoon en derma wens op het stroom. Ja, weer een mooie vertolking van dit nummer van Johnny Cash. Ja, trouwens, Albert is op het horloge te zien, maar zelfs naar de prijsuitreiking, hè? Dat... Ja, maar ze wacht je wel even in. Op de winnaar. Die namen nou al op. Het mooie van dat je woon hebben, je kan net te let komen, want ze kan dan het zonder daar beginnen. Dus dat is mooi. Hey, het randje trouwens, al aardig, je ziet dat al te beelden. Morgen dan binnen wie lang waar. En daar heb ik een waarsverwachting van. Hoe daar is er toch zinnen. Het is 23, 24 graden. Kan enkele bui vallen. In de nacht wordt ruim verwachten. En er zit een dat maakt het net zo vol u trouwens, want het is nachts een voor het scootje. Er zit in elk geval wel een matige westen- en zuidwesten wind. Matige wind. Nou, klinkt goed toch? Hartstikke mooi. Kan mooi zielen. Ja. Komende dagen wordt het meer wind verwachten, Berend. Wel noffelijk of maakt hij niks uit? Ja, nee. Ja, met die banaan. Ja, met die banaan. Nou, dat moet helemaal goed komen. Heeft er zin in, morgen? Lang waar? Ja, want ja, hebben we waar. En dat is het mooie van dit scootjeschil. We hebben nu alle soorten waara's nog naar van een week binnen. Ja. En dan weten wij hoe al die krachtverhoudingen binnen eigenlijk zijn kans hebben. Ja. Dus geweldig zin aan. Heel mooi wordt dit. Nou, als Klaas zin aan heeft, dan hebben wij dat ik zelfs. Morgen is het scootjesjournaal er weer, dan dus vanuit Langwaar. Nou.